Ze zeggen altijd op de markt is je gulden een daalder waard. Maar is dat een reden om op de markt te kopen? Ja, nu en vroeger ook. Ja, dus redelijk goedkoop, dus de kwaliteit is goed. Maar was dat vroeger ook? Hè? Heilust was nou niet bepaald de villa-buurt. Ja. Had jouw moeder moeite om het eindje in elkaar te knopen? Nee, dat niet. Mijn vader werkte op de mijn. Dat betekent dat er een geregeld salaris binnenkwam. Het was geen vetpot, maar er was altijd genoeg te eten op tafel. Wat is armoede nu volgens jou? Dat je zelfs niet op de markt je inkopen kunt doen. Dat is armoede. Dat je aan de voedselbank moet gaan om een doosje gratis voedsel te krijgen voor je kinderen. Mogen jullie een beetje meer zijn? De voedselbank aan de Papaverstraat in Heilust voorziet 55 gezinnen van eten. En daarmee heb je nog niet alle armoede geteld, want er staan ook families op de wachtlijst. Mag ik vragen waarom u van de voedselbank moet eten? Omdat ik maar een bijstandsuitkering heb en ik nog geen baan heb. Druk op zoek naar werk? Ja, zeker. Zeker. Waar zou u zijn zonder voedselbank? Nergens. Nergens. Dan leden de kinderen honger? Ja, zeker. Letterlijk? Zeker, ja. Heeft u dat ook wel eens meegemaakt? Ja, ik heb wel een hele zware tijd achter de rug, ja. Kun je wel zeggen, ja. Brood, wat sausjes, en wat koekjes, en hier wat spaghetti erbij. Hoe oud zijn de kinderen? Ik heb een kind van 12, een kind van 8 en een dochter van 5. Maar die eten toch geen frisopapjes meer? Ja, dat vinden ze wel lekker. Ja? Ja. We zitten al heel lang in de wijk Heilust, we hebben verschillende locaties gehad daar. En je merkt hier toch een hele grote achterstand. Er zitten heel veel mensen die niet werken op een heel klein kluitje. En dat kan nooit gezond zijn. Van persoon tot persoon weet ik een beetje, die heeft graag zalm, die heeft graag standbrood. Armoede gaat ook zover dat mensen geïsoleerd raken, niet meer deelnemen aan hun normale dagelijkse bezigheden. Niet meer naar buiten durven, omdat ze niet meer de haren geknipt kunnen, de haren kunnen laten knippen. Geen kleren meer aan hebben van de tijd die, wat het vereist. Dus armoede is gewoon een sociaal isolement. En wij krijgen mensen over de vloer die 3 dagen niet gegeten hebben. Ja, ik kom dat voor mijn zoon halen. Waarom moet uw zoon van de voedselbank leven? Dat hij te veel schulden heeft. Ja, en te weinig inkomen, hè. Ja. Dat moet pijnlijk zijn voor u als moeder. Behoorlijk. Want dat hij ook geen geld heeft om met de bus te reizen of wat, ja, dan moet moeder het maar komen halen, hè. Hij heeft eerst in het begin op de kosten van mij geleefd, maar dat kan ook niet meer, hè. Ik heb 4 kinderen, ik heb er niet 1, hè. En zodoende heb ik hem toen aangemeld bij de voedselbank. En een kilo Jona Gold. Ja. Herken jij in Heilust armoede? Ja, je ziet het op straat. Ja. Waar zie je dat aan? Aan hoe mensen zich gedragen, hoe ze gekleed zijn, de uitstraling van mensen. En grauw. Ja, een beetje grauw, ja. Maar het kan ook door het roken komen. Wat is volgens u echte armoede? 'S Avonds naar bed gaan en honger hebben. En dat bestaat? Dat bestaat. Ook in Heilust? Ook in Heilust. Ik denk overal in Nederland. 2 dingen mag u eruit halen. Ja, soms 3. Kijk eraan, hè. En hoe kiest u dat dan? Ja, wat u nodig heeft. Wat ik nodig heb, hè. En wat heb je nodig nu? Ik had nou... Oh, man. Ik had nou sausijzenbroodjes gepakt. Nee, daar komen ook altijd kratten mee met artikelen waar we niet voor iedereen genoeg hebben. En dan mag gewoon iedereen zelf iets uitzoeken wat hij zelf lekker vindt. Een soort van grabbelton. Een soort grabbelton. Ja. En dat is heerlijk. Dit is een groot gezin, denk ik, hè? Ja, 6 personen. 6 personen? Ja. Daar gaat heel wat brood doorheen, zo te zien. En ik zit in de 4 cement. Bedrijf? Ja. Wat voor bedrijf had u? Een eigen bakkerij had ik. En nu krijgt u het brood van de voedselbank. Hoe pijnlijk kan het zijn? Ja, dat is dan natuurlijk wel een heel stuk. Oh, dan moet ik ook in de geulen op nog. Nee, niet daar. 12,50 steun? Ja. Armoede is erfelijk, maar die wijk is niet altijd arm geweest. Dat is een rijke wijk geweest. En die wijk kan weer rijk worden. Ja, dat was de rijkdom van de mijnen. Gaat Heilust er dan weer bovenop komen? Ja, natuurlijk. Als die mensen niet geloven in een betere toekomst, dan kun je net zo goed een bom op zijn wijk gooien. Nee, natuurlijk komen die er bovenuit. Bedankt. Tot ziens.